Kom je hem er even bij staan? Wat we doen gaan, dan zit er in het midden in mijn poort staan. We gaan achter deze pion geven we één lijn maken. En dan geven we alle achter elkaar rond door de poort schaatsen. En als we bij de poort binnen, proberen we de bovenkant om te tikken. Hoe vies de les ontnota? Leuk. Waarom is het zo leuk? Ja, ik vind schaatsen zelf echt wel leuk. Maar klopt dat je hem nog niet eens vallen moest? Ja. Waarom is dat? Want je moet toch reetrieden leren? Ja, maar we moesten vallen. En als het achter de hoef was, moesten we samen die kinderen in de borst en tante Hannesa. Dan tot het net zeeën. Wist nog wel wanneer het voor het laatst op die stierst? Dat weten wij heel niet. Dan heeft de gongeroos maar aardig in. Ja. Hoe kan het als je toch voort bij zijn eerste les op eens een goed rieden kist? Wat is niet geheim? Nou, ik had er heel vaak die en dan was het eerst echt heel goed in naar skiën. Ja. En dan kreeg het toch wel echt goed op schaatsen. Hey! Hoe gaat het ontnota? Goed. Ja, vind je het leuk? Ja. En waarom is het zo leuk om naar de simmen weer op het ijs te staan? Nou, ja, ik haast heel lang niet meer schaatsen. Gisteren weer schaatsen. Wist je nog wel wanneer je toch voor het laatst op het ijs staan haast? Voor het die denk ik, maar voor het die weer direct niet in ijs. Dus ik weet het niet meer. Het is al zo lang geleden wist het niet meer. Ja. En is het dan ook lastig om weer te beginnen? Ja, nou maar steeds weer even wennen aan het ijs. Want ik ga gelijk er skiën en dat vind ik wel heel erg leuk. Maar dan is het toch op het ijs en schaatsen dat is ook heel erg leuk. En het is eigenlijk hetzelfde met skiën. Alleen het is wat kouder. Ja, maar het is ook wel lekker. Als het simmer is, dan is het lekker even koud worden. Nee, wel lekker fris om mijn oors. Ja. En best ik al een paar keer onderuit gaan? Ja. En blauwe plakken? Nou, ik ben wel gewend om in blauwe plakken. Dus. Best net verzorgd. Nee. En hoe hier ook? Ik heet Jelmer. Jelmer. Hey, Jelmer, hartstikke bedankt. Geniet er nog gauw even van, want je moet er dadelijk voor het ijs af. Wat heb je bij het Nou, hij doet een garageverkoop in Harkema. Dat houdt in dat mensen hun opritten of kapot of garage dan, maar dat ze dat openstellen voor het publiek. En dat ze de boel wat verkopen willen, dat ze dat verkopen. En wat kunnen we verwachten? Nou, een heel prettig wordt ten eerste. Al je leuke koopjes hoop ik. De ene had brokant, de andere had echt antiek en ja, de bingo die had bjatters goed klein. Dus echt heel diversiteit aan spul te kopen. Dit is de tweede keer dat we het doen. Hij heeft 22 deelnemers. Die kan van binnen en boet naar eentje. Dan krijg je nog 2 mooie hekjes. Als het over hebt. Kijk wat voor je tussen zitten, hè? 4 euro het stuk vregen, ja. Ik mag graag wat kijken, maar lekker lijden, hè? Ja. Dronken, ja? Nee, dit is wel. Helemaal wat handel in? Ja, een beetje. Zo.
Zo'n euro's zet je nou. Dat is een betekent dat je baart. Het zal wel legaal, de kelderkast. We zijn de klap al jaren al in de boeten daar. Zit er nog wel wat in huis? Ja, mijn vrouw nog. En de bank. Die letterbak. Dat vind ik zelf wel eigenlijk zo'n heel mooi ding. En mijn inhoud, ja, dat... Is die letterbak Jeldworg? Ik weet het net, ik verleden 20 jaar. En, Net raar hoor. nee, dat mag ik net. Meestal wil ik goed hebben. Hij is ook, hè? Goeie aankoop niet? Ja, voor Beppers is er, hè? Je mag gaan mee en met papa. Nou, leuk. En dan ben je van jezelf ook nooit op de struin? Ja, maar dit is dus tweede adresje pas. Dus we hadden een hele list, dus we moeten zien of we de stritten vinden. Zie ik je iets speciaals? Nou, net iets speciaals, maar ik heb mijn stylist erbij mee, want ik ga alleen de boeten naar Sint-Wurg en een kaping en daar heb ik ook nog wel wat in gehad. Dus waar we het alleen wat ergens zien hoor. Zit er wat bij? Verkeer je alles maar zo zeggen? Ja, we zitten weer een bakje elektrisch. Bakjes elektrisch? Ja, bakjes, Ja, scanners en dat spel zitten wij om. Visangels. Maar er leest mij een pomfisk. Maar die heb je al van? Huh? De bakjes en de pomfisk? Nou, we halen al wat in de auto, ja. Nee, maar we gaan nog een paar adressen. We gaan een paar adressen, daar mogen we in hebben. Je hebt geen kluit van huis? Alsjeblieft. Nou, wij komen helemaal uit Greensland wij. Ik jij het. Wij zijn Greenslanders. Ik ben wel een Fries, ik ben geboren in Petermodenkant. Ik kan alle talen. Ik kan Engels, ik kan Greenslands, ik kan Russisch. Hier taal kan ik net zo goed. Ik betaal. Dat heb ik mooi te maken. Kijk wel in 3 keer betalen. In 3 keer betalen, ja, alles kan. Nou, net dan, nou, even. Nooit net.